Hoi, hoe zeg je eet smakelijk in Thailand? Hoor mensen niet echt zeggen voor het eten? Vaak wel tussendoor. Sebo, aroina of zoiets. Veel plezier. Nou, dankjewel. Maar natuurlijk kan ik je hierbij wel helpen. In Thailand zeggen we niet echt eet smakelijk voordat we gaan eten. Maar eet smakelijk in het Thai zeg je dan Than hai aroi na. Than hai aroi na. En sebo betekent eigenlijk is het lekker, maar dit is geen Thais. Het is Laos. Het wordt vaak in de oosten gedeelte van Thailand gebruikt, oftewel de Isan gedeelte. En aroina betekent ja, het is lekker. Dit is wel Thais trouwens. Ja, dit was het eigenlijk. En veel plezier met Thais spreken en tot de volgende keer.